Een diep trieste mijlpaal vandaag in Gaza, want het dodenaantal kan elk moment de 40.000 passeren. En ook zijn er zo'n 100.000 mensen gewond. En we weten dat er intense hongersnood heerst in het gebied. De paar hulpinstanties die in Gaza zijn, die werken onder de moeilijkste omstandigheden. En daarbij wordt voedselhulp en medicijnen maar mondjesmaat toegelaten. Hoe kun je als hulporganisatie in zo'n schrijnende situatie toch de beste hulp bieden? Dat vraag ik aan Harm Goossens, directeur van het Nederlandse Rode Kruis. En voor de laatste ontwikkelingen in de oorlog tussen Israël en Gaza is ook de gast David de Jong, onze correspondent in Israël. Welkom allebei. Ja, dank u wel. Goedemiddag. David, om met jou te beginnen. Dat cijfer van 40.000 doden, dat komt van het Gazaanse ministerie voor Volksgezondheid. Dat wordt gecontroleerd door Hamas. Dus hoe betrouwbaar is dat cijfer? Ja, dat is... Kijk, wat zij vooral niet doen, is ze onderscheiden niet tussen burgerslachtoffers en Hamas-strijders. Mm-hmm. Dus in die 40.000 zitten ook... geschat helft die dat Hamas-strijder is. Ja. En dat wordt dan vooral door de Israëlische autoriteiten wordt dat geclaimd, wat ook weer niet onafhankelijk te verifiëren is. Maar goed, als je het over 20.000 dode Hamas-strijders hebt, heb je het alsnog over 20.000 burgerslachtoffers, vrouwen, kinderen, baby's, ja. En ook onschuldige mannen. Ja, precies. En daarbij is het ook belangrijk om te zeggen dat de VN ook dat cijfer volgt. Hè? Dus het is niet dat het alleen in de lucht blijft hangen. De officiële instanties nemen het ook over. En ik neem aan dat die dat ook verifiëren. Goed, het is niet te verifiëren. Dat is het probleem. Ik bedoel, Gaza is een vacuüm, is een zwart gat wat betreft informatie. En het klopt inderdaad dat de Amerikaanse overheid... en eigenlijk iedereen houdt dat nummer, houdt dat cijfer aan. Mm. Maar te verifiëren is het niet. Want journalisten mogen nog steeds niet in de Gaza-strook. Ik, waaronder ik. Nee, precies. Nee. Behalve alleen als je embedded met de IDF gaat. Ja. Waar veel van mijn collega's en ik voor passen... Dus onafhankelijke journalistiek is er ook niet te bedrijven. Dus dat nummer is niet te verifiëren. Precies. Nee, Harm Goossens, directeur van het Nederlandse Rode Kruis. Wat dat betreft moeten we het ook zeker in het Westen hebben van berichten die we krijgen van onder andere hulporganisaties. Weet jij wat op dit moment de belangrijkste doodsoorzaak is in Gaza als je kijkt naar de burgerbevolking? Is dat kogels of bombardementen of is het echt honger en ziekte? Ja, het is eigenlijk alles wat je daar noemt. Wat ik inderdaad hoor van onze collega's van de Palestijnse Rode Halve Maan, is dat het een totale humanitaire crisis is. En dat mensen inderdaad in het ziekenhuis overlijden, maar ook door bombardementen. Maar honger en een gebrek aan alles, aan medicijnen, aan eten, aan drinken. Ja, dat zijn de grote oorzaken. Ja, nou is het Internationale Rode Kruis daar aanwezig, hè? Of althans de Rode Halve Maan. Met hoeveel mensen zijn jullie daar? Nou, van de Palestijnse Rode Halve Maan in Gaza zijn er iets van 600 mensen. Mm-hmm. En ja, dat zijn mensen die daar al woonden en daar dus al werkten voor het Rode Kruis. Of voor de Palestijnse Rode Halve Maan. Mm-hmm. En die zitten daar nog en die werken de klok rond, dag en nacht. En ondertussen inderdaad al 300 dagen. 600 mensen. En zijn er dan andere hulporganisaties nog actief in Gaza? Ja, er zijn er meerdere, ook kleine lokale. Maar de VN is natuurlijk ook heel groot daar. Dus ook die hebben daar nog mensen. En wat David net ook zei over dat je niet in en uit kan. Wij kunnen natuurlijk ook geen mensen vervangen. Dus die 600 mensen die daar wonen en werken, zoals ik zei, die werken daar echt al die tijd. En we kunnen ze ook niet vervangen. Ze zitten zelf natuurlijk ook in dramatische omstandigheden. Zijn privé ook zelf geraakt en werken maar door en doen alles wat ze kunnen. Ja, ik wou zeggen, wat kun je daar doen? Zijn er verschillende hulpposten? Hoe moet ik dat voor me zien in Gaza? Nou, we hadden daar natuurlijk twee ziekenhuizen. Die functioneren beide niet meer. Maar we hebben daar wel een veldhospitaal ook opgezet met andere hulporganisaties. Ja, en daar zijn, dat is sinds mei uit mijn hoofd. Korter geleden. Daar zijn al duizenden mensen, worden daar constant door artsen gezien. Er zijn iets van 600-700 operaties al uitgevoerd. En daar bevallen ook vrouwen van kinderen. Ja. Dus we hebben daar nog ambulances. We zorgen natuurlijk mondjesmaat, zoals jij net ook zei, komt er voedsel en medicijnen binnen. En zo goed en zo kwaad als het kan, zorgen we dat dat bij de juiste mensen terechtkomt. Ja, je schetste net al even een beeld dat je inderdaad ook van collega's hoort dat het heel erg schrijnend is daar. Kan je dan, het is bijna niet te vergelijken, maar is het nog erger geworden dan een paar maanden geleden? Of blijft het redelijk stabiel? Wat hoor jij van jouw collega's?
Nee, ik hoor dat het erger en erger wordt. Omdat er natuurlijk gewoon veel te weinig binnenkomt al sinds een hele lange tijd. En dat is voedsel, water, medicijnen, tenten, dekens. Dus het wordt erger en erger. En de situatie wordt steeds dramatischer, absoluut. En ja, weet je, van onze dus die artsen in dat veldhospitaal, daar hoor je echt dingen van dat baby's geboren worden en die eigenlijk daarna meteen weer begraven moeten worden. Dat een heleboel van de patiënten kinderen zijn die helemaal geen familie meer hebben. Dus die worden geholpen en blijven vervolgens om dat ziekenhuis heen rondhangen, omdat ze nergens hebben om naartoe te gaan. De situatie wordt absoluut erger. Iedere dag wordt het erger. Ja, David, hier in het Westen gaat het veel over de humanitaire hulp in Gaza. Maar hoeveel aandacht is daarvoor in Israël zelf? Niet. Eigenlijk niet. Er worden geen beelden van alles wat er net beschreven wordt er niet getoond in Israël. Er worden beelden getoond van van de militaire operaties. Israëlische journalisten die met de IDF, het Israëlische leger, zogenaamd embedded gaan. Dus daarmee mee mogen, als het ware, naar de frontlinie. Of naar de waar er net operaties zijn geweest of waar er net tunnels zijn ontdekt bijvoorbeeld. Maar het Israëlische publiek, zowel op de publieke omroep, op de commerciële zenders, links georiënteerd, rechts georiënteerd, zien niet de beelden van die toch het grotendeel van de rest van de wereld ziet niet de beelden van het leed. Nee, en David, we weten en dat... En is natuurlijk ook vooral... Ja, sorry. Ga je gang, Harm. Nee, dat was ik niet. Oh, sorry, David, ga je gang. En is vooral natuurlijk bezig met de 115 gijzelaars die hier nog vastzitten. Dat is wat de boventoon speelt. Ja. En niet de tienduizenden doden of gewonde Palestijnen. Nee, precies. Maar David, Gaza heeft natuurlijk een aantal grensovergangen. Hoeveel zijn er nog in gebruik en wie heeft daar de controle over? Op dit moment zijn de drie toegankelijke... In aanhalingstekens gezet grensovergangen zijn Kerem Shalom en Rafah. Die zijn beide aan de grens met Egypte. Althans, Rafah is aan de grens met Egypte tussen de Gazastrook en Egypte. Die heeft Israël op 8 mei jongstleden bezet. Dat was ook de enige manier voor Palestijnen en voor hulp, eigenlijk het grootste deel van de hulp, om binnen en buiten te komen. Mm-hmm. Dan heb je nog Kerem Shalom daar vlakbij. Dat is aan de Israëlische zijde. Dat wordt voornamelijk inmiddels voor hulp gebruikt. Of althans de mondjesmaten hulp die binnenkomt. Via Rafah komt er niks meer binnen. En dan heb je in het noorden, ook aan de grens tussen de Gazastrook en Israël, de zogenaamde Erez-crossing, de Erez-kruising. Die is op 7 oktober 2023 is die vernietigd. Die is inmiddels weer hersteld. En dat is ook weer een nieuwe manier voor de hulp binnenkomt. Ja. Alleen, er komt te weinig hulp binnen. Ja, precies. Want Harm Gozes, hoeveel hulp komt er daadwerkelijk door? Nou, dat fluctueert een beetje wat we daarvan horen. Maar er staan duizenden vrachtwagens met spullen klaar daar. Met name aan de Rafah-kant. Die naar binnen kunnen, maar mondjesmaat toegelaten worden. En het gaat soms om 100 of een paar 100 vrachtwagens die doorheen komen. En soms komt er ook een hele tijd niks doorheen. Mm-hmm. Er is ook een tijdje natuurlijk die pier geweest. Die heeft eigenlijk nooit goed gefunctioneerd. En alle hulporganisaties en wij ook zijn daar vanaf het begin heel duidelijk in geweest. De beste en meest efficiënte wijze van hulp verlenen is gewoon over de weg, niet door de lucht en niet over het water. En de spullen zijn er. Dus het kan erin. Maar wat er natuurlijk moet gebeuren, de grote dingen die wij natuurlijk roepen, is het geweld moet stoppen. Er moet vrije toegang komen voor hulpverlening. De gijzelaars moeten ook vrijkomen, zoals David net ook noemde. En dan is er natuurlijk, moet er gewoon een politieke oplossing komen. En dat moet snel, want het is echt, wat je ook net aan mij vroeg, iedere dag wordt de humanitaire crisis groter. Ja, maar Harm, wat jullie zijn als Rode Kruis natuurlijk een apolitieke organisatie. Dat maakt ook dat je vaak in al dat soort moeilijke gebieden kan werken. Maar heb jij toch, of hebben jullie ingangen, met wie zit je aan tafel om toch druk uit te oefenen om naar meer hulp naar binnen te kunnen laten? Ja. Nou ja, onze neutraliteit is natuurlijk cruciaal. Ja. Omdat het Internationale Rode Kruis altijd in dit soort conflict situaties met beide partijen de onderhandelingen faciliteert. Dus achter de schermen aan beide kanten probeert het Rode Kruis zoveel mogelijk invloed uit te oefenen. Om te komen tot wat ik net zei, het stoppen van het geweld. Maar met name dat er een vrije toegang van hulpgoederen komt. En ik wil het er ook wederom benoemen, is de gijzelaars moeten ook vrijkomen. Ja. Dus achter de schermen gebeurt daar natuurlijk heel veel.
Ja, precies. David, Hamas ziet dit natuurlijk ook. Het leed van de burgerbevolking. Kan het hen iets schelen wat daar allemaal gebeurt? Daar lijkt het niet op, want een van de grote dingen waardoor er heel veel burgerslachtoffers vallen, is omdat Hamas zich ook in zogenaamde veilige zones hergroepeert. Daar worden dan bombardementen op uitgevoerd en daar vallen heel veel burgerslachtoffers bij. Dus ze gebruiken ook, als het ware, en dat is toch wat je heel veel hoort, ook niet alleen van Israëlische bronnen, maar ook van Arabische bronnen, is dat Hamas helaas toch de burgerbevolking als menselijk schild gebruikt. Ja, Harm, het Israëlische leger dat voert regelmatig aanvallen uit, ook op gebieden die ze eerst als veilig hadden bestempeld. Dat betekent dat er soms gewoon 1 miljoen mensen weer moeten verkassen. En dat is natuurlijk ook voor jullie het geval. Jullie moeten dan ook van plek naar plek. Wat betekent dat voor de hulp, voor de logistiek? Ja, weet je, die constante evacuaties van hele grote groepen mensen, zoals nu bijvoorbeeld ook weer in Kanyunes, ja, dat kan gewoon niet. En mensen moeten naar plekken, die moeten dan naar plekken toe waar nauwelijks voorzieningen zijn. Geen toiletten, geen douches, geen water. Ja, en dus ook onze collega's, maar ja, het gaat natuurlijk uiteindelijk om de mensen in nood. Ook onze collega's bewegen daar natuurlijk in mee. Ja. En kunnen ook niet overal meer naartoe. Dus zijn nu voor een heel groot deel actief in Rafah. Er zijn gewoon niet veel veilige plekken meer in Gaza. Nee, maar Harm, je zei net al, de beste manier om voedsel en medicijnen te brengen is over de weg. Die tijdelijke haven door de VS aangelegd voor de kust van Gaza, ja, die is eigenlijk al niet meer in gebruik, want het werkte gewoon niet. Luchtdroppings, ik zou aan de andere kant zeggen, ja, alle beetjes helpen. Dus waar het maar ook vandaan komt, maakt eigenlijk niet meer uit, toch? Nou, alle beetjes helpen. Daar heb je natuurlijk absoluut gelijk in. Maar die luchtdroppings, punt 1 is het heel erg duur. Punt 2 is het ook gevaarlijk. Hè? Want het komt, je kan natuurlijk niet bepalen waar het neerkomt. En heel belangrijk, je kunt ook niet bepalen bij wie het terechtkomt. Dus punt 1 komen er enorme gevechten om die spullen te krijgen. En je weet ook niet in welke handen het komt. Waarbij als je het over de weg hebt, is het ook moeilijk. Maar in ieder geval over de weg kunnen de hulporganisaties er alles aan doen om het bij de juiste mensen te krijgen die het hardste nodig hebben. Harm, we begonnen dit gesprek, natuurlijk hoe pijnlijk ook met het aantal doden. Hoeveel collega's bent u al kwijtgeraakt daar? Ja, wij zijn in Israël 4 mensen kwijtgeraakt in actie en in Gaza 21. Ja. Dus dat is natuurlijk dramatisch. Mijn collega's zijn natuurlijk ook slachtoffers. Ja. Absoluut. Veel dank voor jullie inzichten. Harm Gozes, directeur van het Nederlandse Rode Kruis. En David de Jong, onze correspondent in Israël. Ja, ik weet niet of je nog op huizenjacht bent. Misschien een leuker, groter optrekje. Nieuwbouw bijvoorbeeld. Maar ja, nieuwbouwhuizen die vorig jaar gebouwd werden, zijn 15 tot 20 vierkante meter kleiner dan huizen uit eerdere jaren, heeft RTL Z uitgezocht. Ja, waarom eigenlijk? Dat vragen we zo meteen aan hoogleraar woningmarkt Peter Boelhouwer.